De laatste hand die wordt er nu gelegd naar de grote dag, de D-Day, 25 mei 2020. De verschillende commissariaten die draaien op volle toeren. Al weken is dat het geval, maar nu met de laatste dagen voor de grote dag zien we de laatste hand die er gelegd wordt. Achter mij een drukte van je welste. Dat is het stembureau personeel die hun stukken komen checken, die hun stukken in ontvangst komen nemen, zodat zij dan de daartoe behorende stembureaus kunnen bemensen. We spraken hierover met burgervader Mike Nerkust, tevens voorzitter van hoofdstembureau Paramaribo. En de heer Nerkust die geeft aan nog altijd geloof te hebben in eerlijke verkiezingen in het land. Alleen ergert hij zich aan uitlatingen die er gedaan worden door het anti-fraude-platform die probeert onrust te zaaien in de gemeenschap. Wij voeren u naar DC Mike Nerkens, tevens voorzitter van hoofdstembureau Paramaribo. Wat is de bedoeling van deze drukte hier op het commissariaat? Hoe gaat het met u, meneer Ganesh? Kijkers thuis. We zijn bezig de mensen van de stembureaus te beëdigen en de informatie aan ze te verschaffen. Toch? Voor de dag der stemming. Het is dat eigenlijk alle stembureauleden beëdigd worden. Dus ik hoop niet dat enkelen weer een commotie van gaan maken dat eigenlijk onnodig is. Toch? Vooral de mensen met hun nieuwe leuze van fraude, dat eigenlijk niet kan tijdens de verkiezingen in Suriname. En laat dat duidelijk zijn, toch, dat men iets prologeert, toch, dat helemaal niet kan en niet zo is. Dus ik hoop niet dat mensen zich laten leiden door individuen, toch, die alles proberen in een negatieve sfeer te trekken. Toch? En dat is zo. Ik zeg het als hoofdstembureau van Paramaribo, ik zeg het als Mike Nerkens, ik zeg het als en ook als de districtscommissaris van Paramaribo, Noordoost. Toch? Dus, en dan moet men me niet gaan zeggen dat ik met 3 petten gesproken heb. In het verleden zijn er leiders geweest die zoveel de petten op hadden. En toevallig zijn al deze 3 petten die ik heb opgenoemd verenigd in 1 persoon. Dus we zijn bezig met de beëdiging van de stembureau personeel. Dat gebeurt ook landelijk in de verschillende districten. Andere districten hebben het al gedaan. Dus ik hoop niet dat we een ander verhaal gaan horen dat niet correct is. Toch? Want dat is dan besijdens de waarheid. Dus laten de mensen die met dat doemverhaal komen in hun eigen verhaal ronddwarrelen. Sorry dat ik het zo zeg, maar soms moet je dingen zeggen zoals ze zijn. Omdat het niet leuk is om iedere keer een verhaal te horen, toch, dat besijdens de waarheid is. En eigenlijk zijn eigen leven wil gaan leiden. Toch? En mensen onnodig in een zwart daglicht zetten. Toch? We moeten gaan leren in het land dat we niet zomaar mensen in een zwart daglicht moeten trekken om eng politiek gewin. Toch? En dat is niet correct. Toch? Is niet correct naar de samenleving toe, is niet correct naar de mensen toe. U moet geen aanslag plegen op het verstandelijk vermogen van mensen en dat is niet correct. Voor de rest zijn we dan bezig de mensen te beëdigen, de beschikkingen aan ze te overhandigen en alles ready te maken voor de dag der stemming. Om hoeveel leden gaat het hier, DC? We hebben 138 stembureaus, elk stembureau heeft 10 mensen, dus dan kan je de berekening maken hoeveel mensen beëdigd moeten worden. En de stemkits zijn er ook al. We zijn gisteravond begonnen met de stembiljetten sorteren voor de stemkits. Dus we zijn op trek. We zijn op trek. Het ministerie van Binnenlandse Zaken doet haar best. Toch? Om alles op trek te krijgen. De commissariaten landelijk doen hun best om alles in place te hebben. Toch? Dus wij verzoeken bij de samenleving om niet in te gaan op woorden en op frasen van mensen die eigenlijk
een aanslag proberen te plegen op het verstandelijk vermogen van de samenleving. Maar we zien deze, ik ben blij dat u hierop bent ingegaan, want we zien al de hele morgen een app rondgaan dat er bij staatsbesluit bepaald is dat de stembureaus of de telling om 11 uur sluit en daarna gaan de biljetten naar jullie toe als commissariaat, als commissarissen en men zegt en daar begint dan de fraude. En ik zeg u, toch, het is weer een van de verhalen, toch, van de zogenaamde fraudecommissie, die zichzelf op fraude moet gaan checken, toch. You normaal fraudeer in een conditie, toch? Laat het zo zijn, toch? En dat hele verhaal dat dingen weggaan en telling om 11 uur stopt en dingen weggaan, is niet waar. Het is een rommelverhaal, toch? Toch, je mek lee, mek boen lee, dan mek lee aan de boen. Toch, ik vind het maar vervelend en het maar knap lastig, toch, dat mensen, toch, misschien hun politieke zwakte zo willen gaan corrigeren, toch. Het is niet goed. Het is niet goed. Je moet de samenleving niet opjutten, toch. Men moet niet proberen Guyana activiteiten hier te creëren of Venezuela situaties hier te creëren, toch. Het is niet goed. Toch? En ik zeg het bij deze. Toch? En op dit commissariat mag iedereen komen kijken naar alles. Toch? En op elk commissariat mag je gaan kijken naar alles. Toch? En u mag het zelf filmen. Toch? Wij, Suriname staat bekend, toch, om het land met de eerlijkste en de beste verkiezingsresultaten, beste verkiezingen. Toch? En dat houden wij zo. Toch? En het mag me worst wezen wat andere mensen denken. Toch? Sorry dat ik het zo praat, maar soms worden dingen een beetje lastig. Toch? Maar men moet de samenleving niet opzadelen met doemverhalen. Toch? Toch? Je weet wel waar het begint. Toch? Wat u creëert het. Ja, de mensen daar zo van die zogenaamde groep. Antifraude platform. Antifraude platform. Toch? Maar u weet niet waar het eindigt. Toch? Creëert u geen fiasco in het land. Toch? Het is niet nodig. Toch? Brengt u mensen niet op het pad om Guyana en Venezuela-achtige situaties te creëren hier zo. Toch? Doet u dat niet. Als u uw werk wil doen, doet u uw werk als een commissie die rechtspersoonlijkheid zoekt en rechtspersoonlijkheid wil en respect afdwingt. Maar doet u uw werk niet, toch, om met leugens en verdraaiingen de samenleving op te zadelen. Heeft u moeite met het anti-fraudeplatform, heer Nerkus? Nee, ik heb geen moeite ermee. Maar je moet niet met doemverhalen komen. Toch? Iedereen weet hoe dat ding gaat. De mensen zelf weten toch. Zijn enkele politieke partijen die al jaren meedoen aan verkiezingen toch. Ze weten het toch. En dan vind ik het knap lastig dat men iets weet en toch verdraait naar de samenleving toe. Aan de boom, meneer Ganesh, aan de boom. Je kan de samenleving niet op zo'n manier opzadelen toch, met zulke verhalen. En in Worko. Maar besluiten vanuit het ministerie, heer Nerkus, die is al genomen voor wat de telling betreft. Hoe bedoelt u? Na 11 uur 's avonds zal de telling dus gewoon normaal plaatsvinden? Alles vindt normaal door zoals het altijd heeft plaatsgevonden. Toch? Alles gaat normaal door als het altijd heeft plaatsgevonden. Toch? En dat van dat een telling gestopt mag worden. Toch? Het artikel het staat er en op grond waarvan je het mag doen, staat er ook. Toch? Dus ik weet niet waar men dit soort verhalen vandaan krabbelt. Om aan de samenleving kenbaar te maken. Kijk, de mensen die gaan werken op stembureaus toch, zijn mensen die met het hart op de juiste plaats voor het land hun werk komen doen. Ze hebben gesolliciteerd, ze zijn aangenomen toch, volgens de normale procedure. De noemen bakanties aan node, toch, volgens de normale procedure. Dat vind ik het knap lastig. Dat zijn toch dat gehoor. Toch? Toch? Jere, zo. Zodra gehoord, toch? Laat men niet komen met gehoor. Laat men komen met, ik weet dat daar dat is. Toch? En dat komt met het bewijs. En ze zeggen dat dit allemaal partijgerelateerde mensen zijn? Oh, wel, als het partijgerelateerde mensen zijn, dan zou het leuk zijn. Toch? Maar ziet u ze in partijkleuren? Toch? Het kunnen ook VAP'ers zijn, toch? Het kunnen ook ABOP'ers zijn, toch? Het kunnen ook NPS'ers zijn, het kunnen ook mensen van PL zijn, toch?
Waarom moet alles van de NDP zijn? Nou, het kan dat heel Suriname voor de NDP stemt. Nou, dan heeft de NDP gewonnen toch? Moet kunnen toch? Dus waarom als een verkiezing gaat en het resultaat niet is zoals Kobus het wil, toch? Dan is het niet goed. De samenleving gaat bepalen wat het wordt. Toch? En we moeten de samenleving niet gaan opzadelen met doemverhalen om zogenaamd de gedachten van de samenleving op het laatste moment te keren. Want, nee, nou enkel want. Wilt u me zeggen dat al deze mensen die hun schouders onder het werk komen zeggen fraudieus zijn? Wil die platformen dat komen uitleggen? Toch? Dat al die, voor al die 600 zoveel stembureaus, maal 10 mensen, toch? Al die 6.000, bijna 7.000 mensen, dat ze fraudieus zijn. Wil ze maar dat komen uitleggen? Ja? Als ze fraude zoeken, laten ze in de spiegel kijken. Vanaf vandaag af naar maandag, heer Nerkust. Wat zijn de werkzaamheden? Wij zijn nu bezig de stembiljetten tellen en in Stemkits. en dus voor de stemkits ready maken. Toch? De stemkits zijn ook aangekomen. De stembussen zijn er ook al. Nu op het ogenblik terwijl wij praten worden de stemlocaties in place gebracht. Toch? Dus dat is landelijk. Toch? Worden de stemlocaties in place gebracht. Toch? Dus de stemhokken, de stemlokalen worden ingericht nu, zoals wij nu praten. Toch? De stembiljetten toch, zijn nu in het proces om ready gemaakt te worden voor de stemkits. Toch? De stemkits zijn er ook al. Toch? De stembussen zijn er ook al. Dus de administratieve afhandeling vindt nu plaats, zodat we ready kunnen zijn toch, om op 25 mei toch, de Surinaamse samenleving de gelegenheid te geven hun stem uit te brengen op de partij van wie zij denken dat die het land beter kunnen draaien. Toch? En het zijn lege stembussen. Wel, meneer Ganesh, als we straks bezig zijn mag ik komen filmen. Toch? We zijn vanaf gisteren draaien we 24 uur op het commissariaat in chief verband. U mag anytime komen. Al komt u zelf, stuurt u uw cameraman. Laat hij mag van nu naar 25 mei mag hier slapen. Ik geef hem een veldbed, ik geef hem eten. Toch? Hij mag baden, er is een badkamer. Laat hij komen filmen. Hij mag alles filmen. U mag zelf live gaan. En als burgervader, dat is ook uw taak, toch? Dat is ook uw taak, heer Nerkust. Wat zegt u toch wel? Want ik kom wel de komende dagen, elke dag bij u. Welkom, u mag elke dag komen. U mag zelf middernacht komen. Ja, we zullen komen. Maar had u... Ik pasje voor u. ik heb wel. Ja. Maar had u nu al toch een oproep als burgervader naar het kiezersvolk? Nou, ik zou zullen zeggen, Surinaamse samenleving, toch? Maandag is de dag dat de grondwetgever u de gelegenheid geeft, eens in de 5 jaar, om aan te geven wie het land, toch? Of wie het land de komende periode mag leiden voor u. Toch? We vragen u om alles af te wegen. Toch? Wat zijn de voordelen geweest? Wat zijn de nadelen geweest? Toch? Wegen de voordelen zwaarder dan de nadelen? Toch? Zijn de nadelen gecreëerd? Zijn de nadelen niet gecreëerd? Toch? Surinamers denken goed na. Laten wij niet tegen stemmen, maar laten wij stemmen voor een partij die bewezen heeft, of stemt u voor een partij die bewezen heeft toch het beste voor te willen hebben met het land. Dat zou ik willen meegeven aan de Surinaamse samenleving. Niet emotioneel zijn, toch? Maar kijkt u werkelijk naar de verworvenheden, de projecten die allemaal zijn afgerond. Toch? Vergelijkt u voor de ouderen onder ons. Hoe was het toen? Toch? Hoe is het nu? Toch? Wat hebben de mensen toen gepresteerd toen ze er waren? Wat hebben deze mensen gepresteerd toen ze er waren? Toch? Maakt u de afweging? Toch? Kijkt u wat er allemaal is gekomen voor de samenleving? Kijkt u wat er allemaal is gerealiseerd? Toch? En dan maakt u uw mind op en dan gaat u stemmen.